Nayo. Ha? Kadang ikas ka lang. Design Niki. Bigay. Sumalagin na yun. Hij koert die eerste beef, ik weet de beef. Nou wat gaan bij die deren staan. Het kakkerip en afgeval. Nou leeg bij die deren span. Die nigga om waren mij. Loop met de gezinde gang. Die lijken wordt begraven. Ik is bizar met mijn kindergang. Ik maakte net verwaven om te wijzen. Ik heb die game geraan. Die beef werd hier gestopt. Die hele vlees het maar net uitgeraakt. God zei me in die booty. Samen erin hier op zo'n baas. Ik draaf nog in die ronde. Terwijl oost die hele koppen kraak. Die eerste man verdalen op zijn spin. Maar nou zijn tijgers pap. Die nikkers koppen. Duur na alle weekend oost. Praten van een panslang met die doughboys rip aan white kak. Zij bifok met blokkie vast en waffelfok met butterpap. Die poes ken niet van water, hij doen spoeg binnen een koppie. Rook motherfucker, kijk die ren niet vat een stukkie. Die naai kan niet record, ja hij record al die blokkie. 5% gemorst zo ik en ren niet doen het lachjes. Zij bij het gezien, ik als je animal. Praat zij maar bij je, ik daal wat ik wil. Nee, ik jou beats en zij is je gerul. Als real RB, kijk, zij betekent nul. Zij is waffel, dat is jouw bier, tala wat ze wil. Zij kan maar jouw mond door van bieken, maak het stil. Hij je loge botel, laat bieken jou drill. Maak op jouw bek en zij is mijn gerul. Yo, nee. Zij die rauw, wat zij kopperaat. Dat je niet meer zijn uur, zij kan maar gaat slaap. Maar goed, je bek in vangen gaap. Als real RB, kijk de king en niet